jouw vraag over herstel en dan geldelijk herstel, daar zijn we niet eens aan toegekomen nog in Aruba. In Aruba willen wij vooral de regie hebben in wat er gaat gebeuren. En vooralsnog denken we aan 3 niveaus. Het eerste is symboliek. Welk symboliek vinden wij in Aruba, en die vraag ga ik niet beantwoorden, gaat de commissie samen met iedereen beantwoorden. Welk symboliek zou moeten passen bij zo'n excuus? Vanochtend hebben we al het goede nieuws gekregen van de Nederlandse regering via de staatssecretaris dat Nederland bereid is om mee te werken aan een soort gedenkteken van Virginia, die dan hier in Aruba bekend staat als een slavin, een hele moedige en bijna, je zou kunnen zeggen, een held. Dus misschien is dat een antwoord op de vraag. Ik weet het niet. Het tweede niveau willen wij zien in educatie en bewustwording. Want we moeten eerst aan de bevolking, aan iedereen binnen de bevolking, proberen kenbaar te maken wat ons slavernijverleden precies is, om dan de excuses dan beter te kunnen begrijpen. In dat kader speelt ook de digitalisering van het archief, of het archief in het algemeen, maar zeker digitalisering ook een rol. En ook daar hebben we vanochtend het goede nieuws gekregen dat Nederland bereid is om mee te werken en aan de verdere financiering van de verdere digitalisering van het archief. Nederland heeft ook aangegeven het boek van Luc Alofs in de herdruk te willen zetten, zodat dat kan worden verspreid onder de jeugd. Dat behoort dan, is dat alles wat we willen onder niveau 2, bijvoorbeeld de bewustwording en educatie? Dat weet ik niet, maar het zijn wel hele belangrijke en positieve gebaren. En als derde niveau willen wij even stilstaan op het inhalen van de achterstand die zou kunnen zijn veroorzaakt door slavernijverleden. Een journalist vroeg me eerder vorige week van hoe groot is die schade? Ik weet dat ook niet, omdat we nu dat onderzoek moeten gaan doen. In hoeverre kunnen we zeggen dat bepaalde personen, groepen van personen, buurten, processen achtergesteld zijn vanwege het slavernijverleden. En daar moet een goed onderzoek naar komen. En de vraag is dan, als je dat eenmaal hebt vastgesteld, hoe zou je dat kunnen inhalen en hoe wil je dat gaan inhalen? Dus voor Aruba nogmaals, wij lopen ons pad door, die de minister van Cultuur heeft ingezet, 1 juli dit jaar tot 1 juli volgend jaar. Voor 1 juli moet wel een concreet plan zijn. En dan zou ik iets meer concreets kunnen zeggen.